Vorige week zagen we hoe Merel de eerste aflevering won en dat niemand de beste knoper hoefde te verlaten. Maar deze week is dat wel anders. Want degene met de minste punten moet helaas als eerste de wedstrijd verlaten. Extra spannend dus. De deelnemers maken deze week een matching set. Deze matching set moet bestaan uit een halsband en een hondenlijn. Extra accessoires mogen ze ook toevoegen als ze dat willen. De deelnemers hebben van 123 Paracord een budget gekregen om zelf producten uit de webshop te bestellen. Welkom Bij de beste knoper. Maak een matching set voor een trouwe viervoeter. Je mag zelf kleuren bestellen en samenstellen. De set moet op zijn minst bestaan uit een halsband, een halster, harnas en een lijn. Je bent daarnaast vrij om nog bijvoorbeeld een tekenband of een hangertje te maken. Voor deze opdracht mag je zelf kiezen welke knoop je gebruikt of dat je voor iets anders gaat dan knopen. Je mag meerdere producten maken, zolang het in ieder geval een halsband, harnas, halster en een lijn is. De halsband, halster of het harnas moet gedragen kunnen worden door een hond, kat of paard. Weer 14 dagen de tijd voor deze opdracht. Goed, we zijn bij vlog nummer 2 uitgekomen al. De eerste opdracht is door, hebben we ook de puntjes al van gehad. Ja, ik heb het toch beter gedaan dan ik dacht. Wat leuk dat jullie weer even kijken. Ik wou jullie even voorstellen aan een paard wat hier achter me rent. Dat is de viervoeter voor wie ik deze opdracht wat leuks ga maken. Ik ga even kijken of hij naar me toe wil komen. Ik denk het wel, hij houdt van knuffelen. Kijk, dit is Dub. Dub is mijn verzorgpaard. En Dub houdt niet van camera's, zoals je ziet. Jee, dankjewel Dub. Maar voor hem ga ik wat leuks maken. Ik vind dat hij dat verdient. Hij is inmiddels met pensioen. Dus het is vooral genieten van de leuke dingen. Toch Dub? Hey, kijk eens even mee. Dus voor hem ga ik het maken. Dus we hopen dat er uiteraard wat leuks uitkomt. Hallo iedereen, het is vandaag dinsdag en we krijgen de uitslag van onze eerste opdracht en we krijgen ook onze nieuwe opdracht. Ik ben op het werk, ik zit in de middagpauze even, dus ik ga snel een keer naar de uitslag kijken. Qua uitslag zit ik niet bij de eerste, maar zit ik ook zeker nog niet bij de laatste, dus laten we hopen dat de volgende opdracht nog net iets meer is voor mij. En dan gaan we zien wat dat dan ook weer geeft. Ik ben ook blij dat ik al zeker niet als laatste sta. Dus we zien wel, want op zich, ik heb 61 punten. Oké. De uitslag is binnen van de vorige opdracht. En die is... ik had er al niet zo'n goed gevoel bij, maar mijn gevoel klopte. De punten waren niet denderend waarmee ik nu plaats sta. Dus ik moet even een tandje bij gaan zetten. Ik heb afgelopen dinsdag opdracht 2 binnengekregen. Ik zou hem graag willen lezen terwijl jullie aan het kijken waren, maar dat kon niet. Want ik was op school en veel te nieuwsgierig. Goedemorgen. Na een heel druk weekend, sportweekend, met 3 sportende kids, is het nu eindelijk tijd voor de Paracord. Even kijken, hoe ga ik dat doen? Dan moet ik hem even weer draaien. Nou, dit is het dus geworden. Ik heb heel lang getwijfeld welke kleuren ik zou doen. Uiteindelijk is dit het geworden. Alleen toen ik het kreeg, dacht ik wel, de roze is wel heel erg fel. Dus, nou ja, ik ben heel benieuwd hoe het gaat uitpakken. Ik hoop net zo mooi als ik in gedachten heb. Hey, onze eerste opdracht die zit erop.
het was echt wel spannend afwachten op de uitslag. En ik moet zeggen, ik ben wel heel blij en verrast met de tweede plaats, want er zaten echt wel heel mooie creaties tussen, ook heel origineel bedacht. Echt wel super mooie dingen gezien. Wat ik wel heel tof vond, was dat er bij de eerste opdracht nog niemand is moeten uitvallen. Dus van mij part mag iedereen erin blijven tot het laatste. Dat zou dus heel leuk zijn dat iedereen alle opdrachten kon afwerken en pas op het laatste misschien de punten berekend worden. Dus dan zou het nog super spannend blijven tot op het einde. De tweede opdracht hebben we nu ook doorgekregen. Dat vind ik een keileuke. Dus we moeten een matchende set maken voor een hond, kat of paard. Het pakket is net binnengekomen. Nou, ik ben super benieuwd. Voilà. Het was wel een nieuwe bestelling. Wow. Hoi Geraldine, hier bij de bestelling voor opdracht 2. Heel veel succes. PS, de deadline is 22 februari, 1 minuut voor 12. Wow, dit is wel een... dit is leuk. Kun je een hartje knopen voor Valentijn. Echt super leuk. Ik was heel benieuwd naar mijn kleurtjes. Nou, deze zijn de kleuren. Ze zijn wel echt super mooi. Nou, ik kan aan de gang gaan. Nou, voor opdracht 2 heb ik mijn pakketje dus binnengekregen. Het is super mooi weer, dus ik dacht ik ga hem lekker buiten uitpakken. Dit is het reflecterende touw wat ik had besteld. De blauwe kleur. Ik had nog gevraagd of ze echt een hele licht felblauwe kleur hadden, maar die hadden ze niet meer. Dus ik heb dan toch deze aangehouden. De rode kleur. Een van de 2 bruine kleuren. De donkerbruin. Oh, ik vind dit al heel leuk samen. Deze kleuren besteld. Met deze adapter in combinatie. En misschien is het al jullie opgevallen, maar dat maakt dus eigenlijk wel lentekleurtjes, omdat het, wanneer ik het maak, is het eigenlijk winter. Maar omdat het nu lente is dan, als jullie dit kijken. En dan moet er altijd wel een vrolijke halsband zijn. Ik vind het wel echt een hele gave adapter. En een hele gave poncho. Maar ik ga dus dadelijk de halsband maken. En daarna de lijn. Maar ik maak de halsband in de knoop Forest Spirit. Dat is niet zo'n hele bekende knoop volgens mij. Maar wel ik vind het echt heel gaaf. Dat is een knoop van 4,5 centimeter breed. Wat het plan is. Ik ga een halster maken. Met een touw. En ja, ik ga even laten zien wat ik heb uitgezocht. Als eerste heb ik 2 halsterringen. Even kijken. Dan ga ik met type 1 werken, want ik ben van plan om de Mo XXL te gaan maken. Een hele uitdaging. Maar ik ga die uitdaging aan, want we moeten het even beter doen dan de vorige keer. Zo zal ik even laten zien voor wie. Amy. Amy, kom eens. Amy. Amy. Kom. Ze sliep. Dit is Bo, dat is ze niet. Dat is Amy. Hey Amy. Dus voor haar ga ik het halsbandje maken. Oh Bo. Nou, ja, dat brengt mij dan weer op de locatie waar ik ben. Ik ben bij Strieger Ledenhandel.
Mijn leverancier voor eigenlijk bijna al mijn leerproducten. Inmiddels heb ik leerstroken laten maken van 2,5 centimeter breed. Ik heb thuis nog een stukje tuigleer liggen voor de neusriem. Wat ik ga maken is een paardenhalster van leer met paracord erin verwerkt. Van 1, 2, 3 paracord heb ik mijn gekozen kleuren paracord inmiddels ontvangen. Uiteraard gaan we een beetje oppimpen met krauwtjes. Zelf heb ik de halsteronderdelen meegenomen. En vanuit daar wordt het een leren paardenhalster. Ja, wat ga ik ervan verwachten? De maten weet ik. Toevallig een halster wat ik al eerder voor een ander paard heb gemaakt. Ja, dat is het leukste. De basis van het halster gaat bestaan uit tuigleer. Door het tuigleer ga ik uiteindelijk paracord rijgen. Meerdere kleuren. Dus ik ben even benieuwd welke kleuren ik van alles ga gebruiken. Uiteraard wordt het halstertouw in dezelfde kleurtinten. En tenslotte komt er aan de binnenkant van het halster zacht nappaleer. Het nappaleer is er in verschillende kleuren. Dus die zal ik ook uiteindelijk netjes afstemmen op basis van de kleuren die ik van het paracord kies. Ik ben heel benieuwd. Ik kijk er enorm naar uit. Ik heb het nog niet eerder gemaakt, een paardenhalster. Leren halsbanden wel. Dus voor mij ook gelijk een nieuwe uitdaging. Een kans om iets te maken wat ik nog niet eerder heb gedaan. Doei! Zo, we gaan even met de knoop verder. Wat ik bij deze knoop wel doe, is altijd mijn achterkantje checken. Althans, dat heb ik in de afgelopen stuk geleerd. En ik doe deze knoop ook voor het eerst. Maar ik ben erachter gekomen dat die achterkant checken wel echt heel goed zien dat ze allemaal netjes op een rij naast elkaar liggen. Dan zet ik hem weer terug. Span ik hem weer op. En ik weet dat ze nu allemaal goed liggen. Dus nu door het bewegen doe ik ze nog 1 keer even checken. Qua druk. Dat het een beetje klopt. En voordat ik aan de volgende begin, controleer ik even of ik met links wel onder lig. En of ik van buiten naar binnen eroverheen ga. Dankjewel. Nou, ik vond het leuk om weer een stukje te laten zien. Nou, mijn opzet heb ik gemaakt. Het was even een gepuzzel met al die koordjes. En ik kan gaan beginnen. Ik ben wel heel benieuwd hoe die gaat horen. Ik heb eigenlijk nog nooit geknoopt met zoveel koordjes. Dus ik ben wel heel benieuwd. Ik heb hem afgestemd, de halsband op onze hond Kane. Dan begin ik bij het midden. Ik doe ze in deze volgorde. Roze links, goud in het midden en zilver aan de buitenkant. Nou, zo hebben jullie vast al enig idee welke knoop het is. Zometeen denk ik nog meer als ik die andere touwtjes naar beneden haal. Nou ja, nu ik die felroze onderdeel op heb gedaan, valt het minder op dat hij zo fel is. Dus, nou ja, dit ben ik dus aan het doen. De hondenlijn. Ik ben er nog niet aan begonnen. Ik heb wel al mijn brief klaargelegd. Dus
Gisteren is mijn pakje toegekomen. We zijn vandaag donderdag en komende dinsdag moet de opdracht afgeleverd worden. Dus mijn pakje is gisteren eindelijk toegekomen, omdat ik eigenlijk gewoon heel laat besteld heb, omdat ik heel hard aan het twijfelen was rond kleuren, welke kleuren dat ik ging gebruiken. Nu was ik er dan eindelijk aan uit. En ik ben als basiskleur voor de Forest Fire gegaan. Die heeft daar van zijn eigen alle verschillende leuke kleurtjes in de draad zelf. Dus ik heb eigenlijk die kleuren ook gewoon gebruikt. De Forest Fire ga ik dus ook gebruiken samen met het Simply Rood, de Fox Oranje en het grijs. Het Charcoal grijs. In mijn lijn, daar ben ik al zeker van. Ik ga ook gebruik maken van 2 karabijnhaken. Ik ga poging doen om eigenlijk een verstelbare lijn te maken, want ik vind het eigenlijk ook wel handig als ik de hond in de auto steek, dat ik niet nog moet wisselen als we dan naar een dierenarts of waar dan ze kort aangelijnd zijn. Dus het is de bedoeling dat er zowel van voor als van achter een haak komen, maar dat er eigenlijk ook wel al een halsband hebben ze rond de nek, dat er ook al een handvat aanwezig is. Hey, hier zijn we weer. Ik ben ondertussen bezig aan mijn lijn. Ik heb maar toch gekozen om die te maken op de schijf. Ja, zo ziet het er ongeveer nu al uit. Ik heb wel al een heel eind geknoopt. De moeilijkheid erin is eigenlijk de type 1 draadjes. Hè. Dus het is proberen van echt die mooi gelijk te houden. Dat geel steeds de binnenkant blijft, oranje buitenkant. Dus hier hebben we wel een klein trucje op gevonden met heel fijne elastiekjes, zodat die 2 draadjes altijd heel mooi samen blijven. Dus het is wel een leuk hulpmiddeltje hierbij. En we hebben nog wel een eindje te gaan om te knopen. Bij deze lijn zou ik ook graag nog een poepzakje maken in leder. Dus ik heb hier al lapjes leder. Ik heb iets in groen en goud liggen, dus ik weet nog niet juist welke ik zal gebruiken. En ik heb dan ook zelf zo een malletje gemaakt om het uit te snijden met de gaatjes erin. Ik heb het nog nooit zelf gemaakt, dus maar ik ga het ook maar eens proberen. Dus drukknoopjes. Ik heb hier een kleine update, want ik wilde die Aztec snake maken met bloemetjes ertussen. En ik hoorde laatst nog iemand zeggen van ja, je hebt niet bij elke opzet een dubbele opzet nodig, behalve 2 knopen en die weet ik niet meer. Dus ik dacht, ik maak een enkele opzet, want anders past het hier niet meer tussen. Dat gespje is te klein daarvoor. Maar ja, nu moet ik die bloemen dus erin gaan vlechten. Maar ik heb geen ruimte om die bloemen vast te maken. Die moeten aan de 2 binnenste lijnen. Dus ik ga hem maar weer uit elkaar halen. En na bloed, zweet en tranen heb ik eindelijk 5 knopen voor elkaar gekregen. Maar ik ga hem nu toch weer uithalen en dan ga ik die dubbele opzet maken. En ik heb nog een gesp die is wat breder dan de eerste. En dan denk ik dat ik toch een andere gesp ga gebruiken. Maar dit is wel even balen, dus ik moet weer opnieuw beginnen. Ik heb ondertussen al wat verder kunnen knutselen. Ik heb ondertussen een knoop gevonden om te doen. En het is deze geworden. Dus dit is hem al ondertussen. Ik weet nog niet of ik 100% tevreden ben. Dus ik kan ze hier nog gaan uithalen. Ja, goed, ik moet nog maar eigenlijk een klein stukje. Dus ja. Ik vind hem wel leuk qua kleuren. Ik vond het wel een leuke knop om te doen. Het is de eerste keer dat ik hem doe, dus ik vind op zich dat ik het nog niet zo heel slecht gedaan heb. Het is vrij recht. Just, ja. Goed, dus dat was de halsband. Dan moet ik ook nog de lijn maken. Dus ik ga beginnen even met een diamantknoop op. Even mentale steun. Ja, ik heb een vrij chocoladeverslaving, denk ik. Zeker als ik
aan het knopen ben. Oké, ja. Ik vind die eerste dingen gaat altijd goed. Tot ik dan aan die tweede begin. Laat staan het aantrekken. Dat is echt de hel. Goed, deze naar beneden hier. Het is wel tof dat ik zo lang koord heb nu, hè. Wel benieuwd wat de andere gaan maken. Dus ik mocht ook wel andere materialen gebruiken. Maar ja. Ja, ik zou het eigenlijk niet zo goed weten. Gezien dat alles al een beetje mooi gelijk ligt. Als het zelfs een normale waardbol. Deze nog zo. Deze gaat goed. Deze is ook gedraaid. Zo. Hop, mooi naar beneden. Oh, shit, daar gaat er iets vast. Ik haat dat gewicht dan. Zo. Nou, groen is nog niet helemaal optimaal. Die gaat hier door. Ah nee, wacht. Nee. Ik moet andersom trekken. Zo. Zo. En dan zo. Ja. Oké. Goed, ik ga hem nog een beetje fatsoeneren. Maar hij is er. Dus ik ga hem nu nog eens maken. En dan ga ik beginnen vlechten. Dus ik ga zelfs mijn camera al anders zetten. Ik ga eerst nog een diamantkop maken. Maar ja, goed, ik heb er al één gemaakt. Ik ga jullie dat besparen. Voor mijn gezaag nog eens te worden. Dus ik ga hier even afronden en dan film ik straks terug. Wij zijn nu een paar dagen verder. En ik heb het neusgedeelte af van het halster. Maar toen kwam ik er gisteravond achter dat hij op de verkeerde plek zit. Hij moet hier zitten. Op dit stuk. Dus ik kan er helemaal vooraf beginnen met deze. Gelukkig heb ik genoeg touw om het nog een keer te doen. Dus dat is wel balen. En ondertussen ben ik al doorgegaan met het halster, zodat ik die al een heel eind klaar heb. De bakstukken zijn al een heel eind klaar. Hier nog één. Ik heb allemaal stukjes gemaakt en afgerond voor de afwerking die hier omheen zit. De rest is donkerblauw en dan grijs. Dus daar gaan we hiermee verder. Ik heb hier een voorbeeld die ik al eens eerder heb gemaakt. Deze is met bloemetjes. En daar aan de hand daarvan ga ik namaken in principe. En hier en daar wel verbeteren. Zo, die zitten nu vast. En dan ga ik nu dit stuk maken. En dan laat ik straks zien hoe ver ik ben. Dat ik ook net gekuist heb dat hier een keer proper ligt. En dit is de band waar ik nu mee bezig ben. Ik ben nog een beetje aan het twijfelen of dat ik deze ga afgeven of dat ik toch voor de eigen band ga. De andere band ga, de testband. Want zoals jullie zien, ik ga even inzoomen, is het een iets andere band. Ik ga even de andere er ook naast houden. Ik twijfel tussen het type 2 en de type 3 oranje en rode kleur. Dus voor de rest is hij eigenlijk echt exact hetzelfde.
ook met dezelfde rode adapter. Dus op dat vlak is die eigenlijk echt wel gelijkaardig. Dus ik ga ze gewoon alle twee afmaken. Ik ben bijna klaar met deze. En dan zie ik wel welke. Ik heb de lijn af en ik heb de afwerking ook gedaan. Ik heb alle touwen teruggestoken en daarna 2 diamantknopen gemaakt. En ik heb besloten om aan het einde kraaltjes te doen. Omdat er natuurlijk zo'n concho op de halsband zit, dacht ik van ja, dat matcht wel, dus dat gaan we ook doen. Maar nu ga ik eigenlijk gewoon het paracord afknippen en smelten. Hoi allemaal, ik ben vandaag begonnen om een hondenlijn te maken. Dit doe ik door middel van een Kumihimo schijf. Ik hoop dat ik dat zo goed uitspreek. Ik moet zeggen dat je daar echt een leuk resultaat van krijgt. Het is ook de eerste lijn die ik aan het maken ben. Nou, er gaan er zeker meer volgen, want ik vind het echt leuk om te doen. Ik heb eigenlijk tot heden nog alleen nog maar hondenhalsbanden gemaakt. En ja, ik ga eigenlijk weer snel verder, want ja, des te eerder is hij af. Nou, ik zie jullie weer. Doei! Zo, daar zijn we weer. En mijn halsband is af. Tenminste, hij is bijna af. Ik moet alleen nog de kralen erin verwerken. En dit moet nog allemaal afgehecht worden. Maar dit is hem dus geworden. Ik heb hem gemaakt in de kleuren van vee. En ik heb het reflecterende deel eromheen gedaan. Omdat zij 's avonds vaak losloopt. En als je dan, als zij dan onder de lantaarnpalen loopt, dan zie je dat de halsband licht geeft. Dus we moeten alleen nog deze bloemetjes erin verwerken. Kijk. En dan is die helemaal af. En dan komt hij er zo uit te zien. En ik heb gekozen om deze band wat breder te maken, omdat ze best een dikke vacht heeft. En dan kan je nog de halsband zien. En deze wat dunner, omdat het toch blijft toch een klein hondje. En ik ga nu alvast beginnen met het maken van de lijn. En ik heb de kleuren al bij elkaar gezocht. Donkerbruin, lichtbruin, de blauw en de bordeaux-rode kleur. En ik ga beginnen met een diamantknoop. Dat vind ik altijd heel mooi. En daarna ga ik hem helemaal vlechten. 1,5 meter lang. En ik heb deze karabijnhaak gebruikt. Deze is 75 mm. En die wilde ik eigenlijk ook bestellen. Maar die hadden ze niet meer. Ze hadden alleen nog maar die van 84. En zoals je ziet is het een best groot verschil. En ik vind deze haken te zwaar. Voor mijn hond eigenlijk. Komt er nu. Zo, ik ben klaar met mijn opdracht. Dus dit is de halsband die ik gemaakt heb. Dus deze is nu helemaal af. Ik heb ook een naampje aangehangen, Amy. En dan moest er een bijpassende lijn bij. Even los doen terug. Zo. Dit is hem helemaal. Dit is 2,5 meter. Ja, kijk, zo klopt het. Dan behoren hier op ons nog de teugels eraan. Daar is deze tweede ring voor. Dat de rest netjes op zijn plek blijft zitten. Hier, nagenoeg 3 meter aan teugel. En dan hoor ik jullie zeggen, maar hoe werkt het nou met het keelringje? Dan gaan we hem hier een nette knoop doen.
Er zit ook nog een klein voordeeltje aan, heb ik me laten vertellen bij dit soort hoofdstellen. Wordt vaak in western trouwens gebruikt. Vandaar ook een beetje de western look. Deze touwtjes, als die onder de keel hangen, dan doen ze het vliegen wegjagen bij het hoofd. In ieder geval onder bij de keel. Dus vandaar, het heeft een extra werking. Dat is ook een van de redenen waarom ik er dus geen kraaltjes aan heb gedaan. Het was natuurlijk hartstikke mooi geweest kraaltjes te gaan. Maar dat kletst dan constant tegen de huid van het paard. En dat vind ik niet echt diervriendelijk, denk ik. Ik denk niet dat het fijn zit, ga ik het zo zeggen. Dus nou ja, hier hebben we dan het hoofdstel. Met het budget dat we hadden, zit ik hier ook echt wel een beetje aan het einde. Hoi allemaal, nou daar zijn we weer hoor. Opdracht nummer 2. Zoals jullie weten ben ik een halster gaan maken. Het halster is van tuigleer, gevoerd met nappaleer en bewerkt, of tenminste versierd met paracord. Ik ben mezelf ontiegelijk hard tegengekomen. Daar waar ik dacht, nou, dat gaat me wel lukken, ben ik er nu van overuit. Het was een pittige opgave. Het resultaat. Alle onderdelen, dus eigenlijk alle stukken tuigleer op de neusriem na, zijn 2,5 cm breed. De bakstukken heb ik versierd met paracord. Om het voor de rest rustig te houden heb ik dat niet gedaan. De neusriem, ja, ik vind hem helemaal tof. Nou, dan gaan we het hebben over de lijn. De set moest bestaan uit een halster, halsband of een tuigje en een bijbehorende lijn. Nou, als sluitstuk heb ik gebruikt een paniekhaak. Vind ik zelf altijd wel fijn bij een paard. Ik heb een eerste opzet gemaakt van de lijn met vetleer. Dat heb ik gevlochten. En zoals je ziet heb ik de kleuren van het paracord deels terug laten komen in het gevlochten deel van het vetleer. Nou, daar heb ik hem halverwege gepauzeerd met een ring. En vanaf daar ben ik gaan knopen. Nou, het is heel lastig om te laten zien op deze manier, want ik heb maar een klein stukje scherm en een hele hoop lijn. Dus ik doe het even een beetje een soort van dubbel frummelen. Nou, het uiteinde heb ik leuk versierd met kraaltjes. De kleuren uit de neusring van het halster heb ik gebruikt voor het gevlochten deel van de lijn. Ik ben nu op stal. Ik weet niet of je me goed hoort, want het regent. Maar ik heb hem met alles toch om mijn paard gedaan. Dit is mijn paard, Chica. Dus dan zien jullie die ook heel eventjes. Mijn jas is lekker, hè? Ja. En dan zal ik even nu goed het resultaat laten filmen. Nou, dit is het eindresultaat. Dit is het halster. Dit is een geheel. Met ook een leuke hanger eraan. Een beetje in die blauwe tintjes. Ja, dit is hem geworden. De mooie geknoopte neusband. Kom eens. Chica, kom eens. Mooi geknoopte neusband. Die voor de tweede keer gelukkig wel goed is gegaan. En dan heb ik er nog een touw bij gemaakt. Even kijken met de paniekhaak. Een stukje getakeld. Kan zien. Best lang touw. Zo'n 2 meter ongeveer. Het is mooi de eindjes afgewerkt. En dan ga ik nu even foto's maken. Ik heb alles afgeknipt en afgewerkt. Zo.
alles goed had geduwd. Ik vind hem best wel goed gelukt, de halsband. En nu is hij klaar om gedragen te worden. Ik ga nog een lijn maken. Ik ben benieuwd hoe die gaat worden. Ik heb nog nooit een lijn gemaakt, maar dat zie je zo. En het eindresultaat. Luna, hè? Ja, daar is onze poes. Lotje. Goedemorgen, ik ga vandaag de lijn meten en de halsbanden passen. Het moment van de waarheid is aangebroken. Dus ik ben heel benieuwd. Ik laat jullie eerst zien wat ik gemaakt heb. Dit is de halsband. Ik heb van die schelpjes onderaan gemaakt. Dit is een hanger. Sleutelhanger kun je het ook voor gebruiken. En dit is de tekenband. Met de gehaakte visjes. Tekenkralen. Oké, dit was dus mijn opdracht 2. Ik heb de halsband nu helemaal af. Ik heb ook alle kralen er alvast in gemaakt. En dit is hem dus geworden. Ik vind hem zelf wel mooi geworden, want ik hou niet heel erg van al die felle kleuren door elkaar. En Vee is zelf echt wel echt wel een soort divaatje. En zij kiest altijd haar eigen mens uit. En ik vind dat daar wel een chique halsband bij past. Dus ik heb deze voor haar gekozen. Natuurlijk in haar eigen kleuren, dat heb ik al vaker verteld. Maar nu die helemaal af is, ben ik er echt heel erg blij mee. En dit is dan de lijn geworden. Ik ben hier begonnen met die diamantknoop. Mijn eigen haak heb ik gebruikt, 75 mm. En toen ben ik gaan vlechten. 1,5 meter lang. De knoop die door Talissa is gekozen is absoluut niet de makkelijkste en heel erg moeilijk om strak te knopen. Gedurfde keuze dus, zegt de jury. De jury vindt de adapter goed bij de band passen en vindt de plek waar de tag is bevestigd een goede keuze. De jury vindt de combinatie die Saskia tussen paracord en biotaan heeft gemaakt erg mooi en waardeert het combineren van de verschillende knopen heel erg. Het gebruik van foam bevordert het dragen en dat vindt de jury erg goed over nagedacht. Een halster volledig van leer. Een stoere en gewaagde keuze, aldus de jury. De kleuren op een zwart paard komen ontzettend mooi tot hun recht. Prachtig. De juryleden hadden echter graag wel wat meer paracord gezien. De jury weet als geen ander hoe het is om de Mo XXL te maken en hoe ingewikkeld die is. Daarom waarderen zij het enorm dat Meerte zich daaraan heeft gewaagd. Helaas is ook te zien dat de knoop ingewikkeld is. Want de juryleden zien toch wat verschillende ongelijkmatigheden in de band terugkomen. Merel heeft een prachtige lijn gemaakt. Die had wel door een machine gemaakt kunnen worden, aldus de jury. Door het gebruik van de zachte kleuren vindt de jury de halsband wat minder spreken. De concho was echter wel een schot in de roos. Over de matching set van Lucien waren de juryleden erg enthousiast. De kleurkeuze van de adapter was goed en zij heeft een mooie halsband gemaakt. Wel vonden de juryleden dat er iets meer risico genomen had mogen worden met de lijn. De jury was erg enthousiast over de matching set van Christine. De lijn en de riem passen ontzettend goed bij elkaar. Dat is erg ingewikkeld. De knoop van de halsband is niet standaard en daar heeft zij zichzelf ontzettend uitgedaagd. Chapeau! De juryleden waren lovend over de matching set van Geraldine. De creaties waren super creatief. Ze vonden de schelpjes erg leuk. En het schildpadsleutelhangertje matcht goed, net als de riem. De juryleden beginnen de beoordeling van Femke met een tip. Combineer gelijke kleuren accessoires. In de creaties zien we zilveren hardware en bronzen bloemetjes terugkomen, aldus de juryleden. Probeer de kleur van een halsband en een adapter beter te matchen of juist volledig anders te maken. De jury was over de kleurkeuze van de halsband van Elisabeth erg tevreden. Van de tekenband en het botje had het anders gemogen omdat ze de kleuren een beetje vonden vloeken. Tevens vonden zij de knoopkeuze erg uitdagend en geven ze daar haar een pluim voor.
Dat was hem dan. De aflevering van de matching set. We hebben prachtige creaties langs zien komen, maar moesten helaas ook afscheid nemen van een van onze deelnemers, Meerte. Stem in de comments op jouw favoriet van deze week en tot de volgende keer.